En nu gaat het gebeuren. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nou. Lang leven Guus de Eerste, hip hip hip. Hip hip hip. Hip hip hip. Het is 1963. Maastricht viert vastelovend. Prins Guus Knols van de Tempeliers regeert namens het volk. En de muziekverenigingen spelen het Nisjeke, de slager van 1963 in ons hoofdstad. In dat jaar op plaat gezet door de piepjonge Beppie Kraf. De KRO besluit vanuit Hilversum 2 verschillende camerateams naar Maastricht te sturen. De eerste staat onder leiding van een Noorderling, regisseur, filmmaker en fotograaf Joost Tolens uit Amsterdam. En de tweede club wordt aangestuurd door een Zuiderling, televisieregisseur Luc van Gent uit Den Bosch. Opdracht van de KRO, laat de vastelovend van Maastricht in 1963 zijn vanuit verschillende oogheuk. De 2 opnames die we achter elkaar laten zien de komende 25 minuten geven een uniek beeld van de Limburgse vastelovend in het midden van de vorige eeuw. Team 1, onder leiding van Joost Tolens, die dus niet bekend is met de carnaval, trap af. Dames en heren, dat is de toekomst van deze vastelovend. Tigers!
Memento homo quia pulvis est in pulverem reverteris. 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 Gedenk, mens, dat gij stof zijt en tot stof zult wederkeren. Gedenk, mens, dat gij stof zijt en tot stof zult wederkeren. Gedenk, mens, dat gij stof zijt en tot stof zult wederkeren. En als de stroten gekeerd zien, begint deel 2 van deze reportages uit 1963. Ik had al uitgelegd, de KRO heeft 2 camerateams in Maastricht gestationeerd om vanuit verschillende kanten de vasteloven te verslaan. En je hebt gemerkt in het eerste deel dat het wat beschouwend, wat registrerend, op gepaste afstand is gefilmd. Maar in deel 2 zal regisseur Luc van Gent uit Den Bosch zich opstellen als een van de feestvierders, door volop met te doen aan de vastelovend in Maastricht.
Das war sein letztes Wort, der trug er in England vor. Das war sein letztes Wort, der trug er in England vor. Der Schnapse fort, der trug er er kan ons niks gebeuren. Dit was het.